50 jaar geleden wie het parcours van Baart dat er maar de prijs van teruggie. Johan van Sijn, Stamme Velstra en Evert Roordenhuis. Ze weten nog precies hoe dat gie maar de finale zien Leeuwert. Je vrijt wel levend op. We gingen vrolijk, we gingen van hen, tactisch. Ze gingen Leeuwert. En dan zag je dan, ik zei, je moet je weer soepenbrei van. 50 jaar geleden stien je net op dit veld, hè? Nee, dat is in het Zoekelaan, hè? Daar hebben we toen altijd naar verkeerd. Het is wel jammer dat we daar nog hebben binnen. Dat vind ik persoonlijk. Waarom? Nou ja, dat was een beetje meer sfeer daar. De Jong Nederland waren altijd verkeerd op het Zoekelaan. Maar de sportvelden van de treinen binnen het decor. Dat is natuurlijk een heikele vraag. Hè. Gevoelsmatig wil je heel graag op het Zoekelaan wezen, absoluut. Hè. Daar loopt toch een beetje het van Keertsen. Aan de andere kant, het is vooral organisatorisch is het voor ons volle handiger om het hier verkeerd te laten. Is het een goed keper misschien? Het is net alleen een goed keper. Qua inkomsten is het voor u zeker wat gunstiger omdat wij hier toch wat meer uit de catering kennen. Het keertsboen is onder het Vernijnlikos bekend. Ik als tiener in het verliezen worden 52 betoeren op de Jong Nederland. En nog maar 20, toch neemt de belangstelling ta, verneemt het KNKB. We zien op dit moment, met name in de jongere categorieën, met welpen pupillen, dat er een geweldige deelname is. Dat het echt ik nemen is. Ik ben die dit keert van leren vol in allerlei dorpen. Ik boek de traditionele keertsregio om we er een allemachtig soort oefenen en het keertsen leert. Stamme Velstra wie net van de keertsvelden altijd slaan. Maar de laatste 20 jaar had het er niet weer west. Het is jongen te snel. Het tussenspelers wordt te volle kweerslagen. Het boeit me niet meer. Ik vind de keertsen zelf heb ik een beetje schuld, want je moet zorgen dat je wat contact houden met het publiek. Het publiek is groeit op. Nou ja, misschien wel dat wel, ik weet het niet. Beetje show? Ja, nou, sowieso. Dit is wel een showman. Is dit een showman? Nou, van wat mooi hè. Kimmel, maar met Irene. Er wordt een leeftijdsklasse van die wil ik wel graag op stap en die wil ik wel graag een biertje drinken. Hè? Nou ja, en ik denk dat daar eigenlijk een heel soort jongens voor kiezen, want je kan net de kroeg in en dan maar eens manier weer keertsen. Speciaal voor dit jubileum is het Foppe de Haan die de prijs nu trekt en jonger Tim Douwsma die het Fries volkslied zongt voor de finale. Dankjewel. Succes jongens.